Wat leuk, Annemarijs, dat jij bij mij in de stoel zit. Even een vraagje voor jou. Ga jij wel eens naar een festival? Zeker. Dan zit jij hier helemaal goed, want het festivalseizoen is natuurlijk in volle gang. En daar hoort natuurlijk een ultieme festival look bij. En die gaan we vandaag creëren. Daarnaast heb ik nog een aantal mooie must-haves, want je wil natuurlijk niet dat bij de eerste zonnestraal of regendruppel je make-up totaal uitloopt. Ja, de perfecte basis zit er al helemaal op. Ik ben begonnen met een primer. Deze zorgt ervoor dat jouw make-up de hele dag blijft zitten. Daarna een foundation, concealer uiteraard en een klein beetje transparante poeder op de T-zone. Stap 1 is deze liquid eyeshadow. En het leuke van dit product is dat je deze dus ook als primer kunt gebruiken onder je oogschaduw. Het geeft een mooie glans en daarbij zorgt hij ervoor dat je oogschaduw nog beter blijft zitten. Deze kleur pakken. Die brengen we een beetje aan op het bewegend ooglid. Dan breng ik nog met een iets donkerdere tint een oogschaduw aan in de arcadeboog. En dit doe ik om nog iets meer diepte te krijgen in het oog. Dit product, de setting spray, is echt je BFF. Ik ga hem nu gebruiken voor over de oogschaduw, maar je kan deze ook heel goed gebruiken na je foundation. Je kan je lipstick ermee mengen om er echt voor te zorgen dat alles perfect blijft zitten. Eigenlijk wat haarlak voor je haar is, is dit voor je make-up. Deze zomer is de blue eye make-up dus echt de trend. Nou, ik ben niet heel erg blauw begonnen, maar je kan een blauwe oogschaduw aanbrengen, maar je kan er ook voor kiezen om het subtieler te doen met blauw accent. En dat ga ik jullie laten zien. En daar hebben we dit Automatic Eye Pencil voor. En wat mooi is om te doen, is om die echt in het hoekje, het buitenhoekje, te schetsen. Ja, geen oogmake-up is compleet zonder mascara natuurlijk. En wij gaan er nu 3 gebruiken. We starten met de zwarte mascara. En deze geeft vooral verlenging aan de wimpers. Mascara nummer 2. En dit is dus een blauwe mascara. Die is heavy, hè? Ja, die is wel heavy. Je kan deze mascara dus alleen gebruiken, dan wordt hij echt felblauw. Maar wil je het iets subtieler, dan breng je hem dus aan over je zwarte mascara en dan doe je alleen de puntjes van je wimpers. En dit gaat echt voor een heel verrassend effect zorgen. En dan stap nummer 3. Dit is dus een topcoat, een waterproof topcoat die je over elke mascara heen kan gebruiken. Nou, je ooglook is nu compleet. Maar nu ga ik nog even je huid wat extra glow geven. En dat ga ik doen met deze liquid. Kijk nou wat een mooie glow die ook geeft. Hè? We maken de look compleet met een mooie gloss. Nou, deze look is echt al festivalproof. En hiermee kan je echt bij elk festival voor de dag komen. Maar ik heb nog een stapje extra. Een liquid eyeliner. Net hadden we natuurlijk het hoekje gedaan met de Automatic Eye Pencil. En nu brengen we de eyeliner over het hele ooglid aan. Oh ja, dat is echt wel fel. Ja, hè? Maar wel tof. Wel tof, ja. Zeker bij jouw bruine ogen. Dan, ja. En natuurlijk niet te vergeten en eigenlijk toch ook wel onmisbaar bij elk festival, de gem. Ik ben er echt super blij mee. Ik hoop jij ook. Maar dit is toch echt wel een toffe festival look. En om een festivalproef te houden, zorg dan altijd dat als je naar het festival gaat, dit in je tas hebt. Wattenstaafjes, een liquid blush of een lipstick om eventjes bij te werken. En een highlight pen voor onder de ogen. En je ziet er weer fantastisch uit. Let's go!